leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Deze week een 4-serie cabrio. Hij is binnen voor motorkap PPF en de Crystal Serum Ultra van G-Techniek. Reinigen we de binnenkant, polijsten we de pianolak zwarte delen en zetten we ze ook in de PPF. Ik ga even de randjes afwerken. Veel kijkplezier.
Zo, dat was hem dan weer. Wil je nou op de hoogte blijven van onze nieuwe video's? Druk dan op die like button en abonneer op ons kanaal. Tot de volgende video. Ciao!